Hey, hallo, ik ben Dries. Ik lees ook heel graag boeken. Ik schrijf er zelf ook. En de boekenbeurs zijn weer volop aan de gang. En het hoofdthema dit jaar zijn de strips. En omdat het boekenbeurs is, laten wij enkele jongeren en kinderen aan het woord over hun favoriete strip, leesboek en het lezen daarvan. En als we het over de boeken willen hebben, moeten we zeker een bezoekje brengen aan Emily. Zij is een 6-jarige die graag sprookjesboeken leest. Hey, dag Emily. Hallo. Zeg, ik kom hier eens een kijkje nemen in jouw favoriete boekenkastje en jouw gezellige leeshoek. Mag ik binnenkomen? Ja. Ja? Dank u wel. Ik lees de korte inhoud op de achterkant. Jij leest de korte inhoud op de achterkant van het boek? Ja. Zeg, en als ik goed kijk. Zelf lezen vanaf 8 jaar. Jij bent toch 6 jaar? Is dat dan niet te moeilijk? Nee. Wat wil je hier vinden of bereiken op de boekenbeurs? Wat betekent dit groot evenement voor jou? Ik kom hier al heel lang, sinds dat ik klein ben, kom ik hier al naar de boekenbeurs. En ik vind het leuk om te lezen en ik vind het altijd tof om zo nieuwe boeken te leren kennen en nieuwe auteurs en zo. Wat verwacht jij van de boekenbeurs? Dat dat heel tof is. Ja? Ja. Lees jij dan wel graag strips? Ja, dat lees ik graag. Dat lees je wel graag? Omwille van de prentjes, door de prentjes dan? Ja. Ik heb liever dikkere boeken, omdat... Ja, ik weet niet. Ik weet niet of dat je in 100 pagina's echt een heel verhaal kunt vertellen. Jeugdauteur Dirk Bragge zocht we op en strikte de toffelgassen van het verfilmde boek Black. En ik sta hier nu inmiddels bij Dirk Bragge, de bekende jeugdschrijver. Dirk, waarom koos u ervoor om te schrijven voor jongeren? Voor jongeren? Eigenlijk kwam het omdat mijn kinderen toen de leeftijd hadden om mijn verhalen ook te kunnen lezen. Dus ik ben voor die leeftijd beginnen schrijven voor mijn kinderen, zou je kunnen zeggen. Maar toen merkte ik dat het wel klikte om voor de jongeren te schrijven. En dan blijf ik verder blijven doen. Mijn kinderen zijn wel volwassen, maar ik ben bij de jongeren gebleven. Als je zo in de bibliotheek staat, zo, kies je dan zo ook het dikste boek of het dunste boek? Ja. Kijk je daarnaar? En welk boek verkies je dan? Het dikste boek. Het dikste boek. Over wat gaat dit boek hier? Over sprookjes. Over sprookjes. En heb je hier een lievelingssprookje in dat boek? Ja. Ja? De zwaan met de houten veren. Over wat gaat het verhaaltje precies? Over een zwaan en ja? Haar trots, ja, de veren. En dan verdrinkt die. En dan legt haar grote bokkenpoot haar, dat is een klein hondje. Amai, het is wel een mooi verhaaltje, maar ook een beetje triestig, hè? Ja. Leef jij dan soms mee met die zwaan? Ja. Elke aflevering vragen we ook aan een jongere om een fragmentje voor te lezen uit hun lievelingsboek. Vandaag leest Emily voor uit het boek De Lievelingspony. Anouk en Lise draaiden zich om en keken naar de losrijterreinen links van hen. Er waren 2 andere teams bezig. Wat ze deden zag er indrukwekkend uit. De kinderen sprongen allemaal moeiteloos op een groot paard en voerden ingewikkelde oefeningen uit. Rossi schrikte. En hier naast mij staan ook de regisseurs van de verfilming van het boek Black van Dirk Bragge. Waarom kozen jullie voor om een boek van Dirk Bragge, hè, geschreven voor jongeren, te gaan verfilmen? Maar ja, ik las dat boek Black toen ik filmstudent was en ik dacht, wow, yo, dat is de shit van de eeuw, we moeten er ooit onze eerste film van maken. En ik heb dat boek zo aan hem gegeven. En ik heb de shit dan beginnen lezen en ik had zoiets van, what the fuck, daarmee gaan we onze eerste langspeelfilm maken en daarmee gaan we de grote prijzen winnen. Oké, dankjewel. Dus u weet wat te doen. Naar de film gaan kijken, het boek van Dirk Bragge lezen. En ik zie jullie graag terug in de volgende aflevering.